Arnold, wat game doe je met deze editie? Ja, ik denk hetzelfde als voor hier. Dus Sing en Bensdel zetten voor een schappelijke prijs. Dat vind ik sowieso belangrijk, want het is tegenwoordig, als de prijs is bij sommige concerten, ja, dat is om te janken. Ja, en, zeker de grote zaal. Hè? Ik zo les. Ik neem de naam net. Deze prijs is zo'n groot concert, daar win je €150 kwijt. Ja, de groeten. Klow Oasis, zo'n 100. Ja, laat maar zitten, joh. Ja. Wij hadden voor €12. Kijk, dat ben Sing en prijs. Bands. Ja. Dus dan heeft per band is het een koopje. Ja. En dan natuurlijk de alle genres een beetje pakken die in het keiharde hoekje zitten. Is dat de opzet een beetje zo breed mogelijk? Ja, want dat is ik meestal. Ik hou van punk, ik hou van hardcore, ik hou van death metal, thrash metal. Dus al dat soort bands wil ik er ook zelf ik deel zetten. Plus Friese bands bij elkaar brengen. Dus dat een punkband een mooie metalband speelt, dan heb ik punkers die een metalband zeggen en vice versa. En dat is, denk ik, het leukst. En het leeft wel weg, heb ik het idee. Het is natuurlijk met alle genres. Ze doen nog even een piek en dan zakken het weer wat voort. Ja. Maar ik heb het idee dat de hudde muziek, ik bij de jonge jeugd wel, waar zijn plakje voor had, denk ik. Ja, ik denk sowieso in de metal is het sowieso al jaren wel sterk in Friesland. Qua punk, dat giet inderdaad wat op en del. De punk maar een beetje weer, Ja, meestal omdat we ergens een boos worden. Ja. En de regen nog. dat zou een crack zitten, ja. Ja, dat denk ik wel eens. Wanneer komt die reactie vanuit de muziekwereld? Ja. Angry Young Man. Een beetje rebels, dat zit het al wel in tegen bij meesten. Ja, bij mij wel tenminste. Maar ze zelf doen, hè? Ja, klopt. Neem even Dam, waar speel je er? Nou ja, ik kan de flyer erin bijpakken. Ja. We hebben Kronal, dat is een punkband, die beat eigenlijk. Deadmod, dat is wat een nieuwe death metal band. Grafvuil, punkband uit Harlingen. Ik al een vrij oude band. Incursion Dementa, nou, die ken iedereen wel. Ja. Admoran, de jonge man uit Dokkum. Shadow Tank, Woeste Trash, Stoffel Komskat. Nou ja, wie ken ze net? Stoma, Grindcore, Helden uit Heerenveen. Ik heb ooit 5-8 uit Lauwert en Sub-Zero. Dus ik dacht een hele mooie varieerde line-up. Ja, ik is net al, maar de meeste wel, maar het is een geweldige line-up en dat zit zeker een hoes. Jeroen, even naar de situatie bij hem in het Balwijk. Hij heeft verschillende podia, wat doe je hem eigenlijk? Nee, alles op één podium. En we beginnen om 3 uur 's middags al. Dus het is een behoorlijk lange dag. Maar dat wordt beuken voor de geluidstechnici, of niet? Ja, zeker. Maar die vinden dit genre wel prettig om te werken. Dus dat komt wel goed. Ja, is dit voor de hele provincie? Of zij in Snits leeft dit ook de punk en de metal en alles? Nou ja, beide wel. Maar kijk, uiteindelijk is het wel een festival waar waar alleen maar Friese bands staan. Dus de hele provincie mag komen. Ja. Alles wat er buiten komt is uiteraard ook welkom. Ja, nee, leeft het een beetje Snits op het moment? Ja, met de hardere genres bedoel je. Ja. Ja, kijk, het is altijd wel een beetje zoeken naar wat werkt er goed. Binnen hardere genres heb je natuurlijk een heleboel subgenres. De een loopt wel, de ander loopt niet. En daar zijn we heel erg druk mee bezig om te kijken wat het beste in het bolwerkprofiel past. Ja. Nou, Keihut zeker. Ja. Hartstikke mooie locatie. Vanuit haast 50 hier dus. Jeetje, wat het is Ja, allemaal. zeker. Oh god, Ja. ik ben nou een lul, man. Wanneer? Hoe laat? Wat kost het? Nog even alles op een richtje, Arnold. 21 september en het kost het in de voorverkoop kost het €12. Dan heeft de Sing Band dus een koopje. We beginnen denk ik rond 3 uur. Maar dat zal nog wel even op internet komen. En ik zou zeggen, net voor een bepaalde band komen. Maar alle bands steunen. Dus gewoon betieter wijzen. Hoor ze stikken een keihard feestje. Nou, ik ben niet eens. Toch? Super tof, jongens. Wat mij betreft alvast de takken meer. Helemaal goed. Meer informatie trouwens op het balwerk van Snit wordt te vinden trouwens op de site. Succes, jongens. Hartstikke bedankt. Dankjewel. En Blue Exploited, succes. Wie weet ooit nog eens headliner. Dat soort Waar weet. Ja, Waar waar weet. weet, ja.